Stone 4. Giving instructions. The first thing you do is look at your design. Het eerste wat je doet is kijken naar je ontwerp. For starters, collect everything you need. Om te beginnen verzamel je alles wat je nodig hebt. Next, measure how much material you will need. Dan meet je uit hoeveel materiaal je nodig zult hebben. After you have done this, cut out the pattern with a pair of sharp scissors. Nadat je dit gedaan hebt, knip je het patroon uit met een scherpe schaar. Then sand the wood to make it smooth. Dan schuur je het hout om het glad te maken. Finally, let the spray dry for a few minutes. Ten slotte laat je de spray een paar minuutjes drogen. Lastly, join it all together. Als allerlaatste zet je alles in elkaar. Use the right tools or else you will damage the surface. Gebruik het juiste gereedschap, anders beschadig je de oppervlakte. Work carefully or else the wood will split. Werk zorgvuldig, werk voorzichtig, anders splijt het hout. While you wait for the spray to dry, read the next step in your manual. Terwijl je wacht tot de spray droog is, lees de volgende stap in je handleiding. After you have painted the top, clean up your workspace. Nadat je de bovenkant hebt geverfd, ruim je werkplek op. You can apply the paint with a special brush. Je kunt de verf aanbrengen met een speciale kwast. Put on a layer of wax with a roller. Breng een laag was aan met een roller. Twist on the wooden legs and your chair is ready. Draai de houten poten eraan en je stoel is klaar. Add the finishing touches and you're done. Breng de laatste puntjes aan en je bent klaar. Next, measure how much fabric you will need. Dan meet je uit hoeveel stof je nodig hebt.